Hallo, leuk dat je kijkt naar deze Tech Talk. Ik ben Bernard en in deze video bespreek ik de voor- en nadelen van de 3 standaard aandrijfvormen en beantwoord ik de meest gestelde vragen over ketting- en tandwielonderhoud. De meeste motorfietsen zijn tegenwoordig uitgerust met een zogenaamde kettingaandrijving door middel van tandwielen. Dat is geen vanzelfsprekendheid. In de vroege motorfietsjaren waren motorfietsen, of de gemotoriseerde fietsen, nog uitgerust met een riemaandrijving. Deze lange leren riemen kenden echter een groot aantal nadelen, zoals een beperkte vermogensoverdracht, een beperkte levensduur, het snel optreden van slip, uitdroging van de riem en een grote ruimteinname van de constructie. Toen de motorvermogens en dus de snelheden toenamen, werd gezocht naar alternatieve aandrijfvormen. Tegenwoordig zijn er 3 standaard aandrijvingen, met elk uiteraard zijn voor- en nadelen. Als eerste de Cardan-aandrijving. De Cardan-aandrijving is technisch zeer betrouwbaar en vergt vrijwel geen onderhoud. Deze aandrijfvorm is echter ook duur in productiekosten, kent vaste overbrengingsverhoudingen, kan aandrijfreacties veroorzaken in de aandrijflijn, is relatief zwaar en wordt eigenlijk alleen nog maar toegepast bij de duurdere toermotoren. Als tweede de ketting-tandwielaandrijving. De ketting-tandwielaandrijving is nog steeds het meest populair en niet zonder reden. De constructie is licht, is relatief goedkoop te produceren en geeft weinig vermogensverlies. Ook is een lange veerweg mogelijk. Denk bijvoorbeeld aan offroad motoren. De overbrengingsverhoudingen zijn ook te variëren en door veel nieuwe hardingstechnieken en de ontwikkeling van de allernieuwste O-X-Z-ring kettingen hebben ze bovendien een lange levensduur. Qua geluid is hij echter minder goed. En ook is naspannen af en toe vereist. Het juiste onderhoud met een kwalitatief goede ketting-tandwiel-onderhoudsmiddelen blijft echter zeer belangrijk. Daar ga ik later dieper op in. Als derde is er de beltaandrijving. De beltaandrijving is tegenwoordig weer meer in opmars. Door technische innovaties en nieuwe materialen is de levensduur van de riem aanvaardbaar. Bovendien is hij erg stil. Deze aandrijving komt echter nog steeds het minst voor. Wij krijgen veel vragen over ketting- en tandwielonderhoud en chainsprays. Waarom heeft Butoline zoveel verschillende soorten kettingsmeermiddelen en wat zijn de verschillen? Butoline heeft 4 kettingsprays en 1 chainwax in haar assortiment. En dat is niet zonder reden. Er zijn veel verschillende gebruiksomstandigheden die een specifiek smeermiddel vereisen, zoals road- en offroad motorfietsen, verschillende weersomstandigheden, speciaal racegebruik en natuurlijk speelt de voorkeur van de rijder ook een grote rol. Butoline heeft voor iedere gebruiksomstandigheid en voorkeur het juiste kettingsmeermiddel. Wil je meer uitleg over de verschillen? Bekijk dan de volgende Tech Talk. Wat is fling en kan je dit voorkomen? Met fling wordt het afslingeren van het kettingsmeermiddel bedoeld. Door de snel draaiende beweging van het tandwiel en de ketting en de daardoor ontstaande middelpuntvliegende krachten, heeft het kettingsmeermiddel de neiging af te slingeren. Door te veel fling raken de ketting en het tandwiel hun smering eerder kwijt en moet je weer eerder opnieuw aanbrengen. Speciale, zogenaamde tackifiers, oftewel hechtingsverbeteraars, voorkomen dit grotendeels. Waarom moet ik mijn ketting aan de binnenkant inspuiten? Dit zien we nog vaak verkeerd gaan. Denk nog even aan iets wat ik daarnet genoemd heb. Door de middelpuntvliegende krachten zal het vet van binnen naar buiten worden geslingerd. Spuit je de ketting van de buitenkant in, dan vliegt de kettingspray eerder van de ketting. Spuit je de ketting van de binnenkant in, dan hecht de spray beter door de middelpuntvliegende krachten. Daarnaast smeer je ook gelijk de tandwielen. Hoe vaak moet ik mijn ketting smeren en moet ik extra smeren in de regen? De algemene vuistregel is dat een ketting na ongeveer 500 kilometer gesmeerd moet worden. Regen zorgt ervoor
dat ook het beste kwaliteit vet toch sneller weggewassen wordt. Bij zeer slecht en nat weer of zware gebruiksomstandigheden moet je dus wat vaker smeren. Waarom zou ik kiezen voor een ketting wax? Het voordeel van een wax is dat het zich wat beter hecht aan metaal dan een spray. Hierdoor hoeft er minder nagesmeerd te worden. De aanbrenging is ook beter zichtbaar vanwege de witte keramische laag. Bij regen laat een chain wax wel eerder los ten opzichte van een synthetisch middel. Is het smeren met een smeersysteem niet beter? Hier zijn de meningen over verdeeld. Het wordt door geen enkele fabrikant standaard aangeboden. De aftermarket heeft echter wel goede setjes op de markt en de ervaringen van gebruikers zijn over het algemeen goed. Waarom moet je een droog smeermiddel vaker smeren dan een andere? Het droge smeermiddel, dat toch vaak een PTFE-product is, oftewel Teflon, kent een minder sterke hechting en zal sneller verbruikt worden. Je motorfiets blijft er echter wel schoon van. Hoe vaak moet je de ketting reinigen? Waarmee en waarom? Wanneer je veel in regenachtig weer of stoffige omgeving hebt gereden, hecht zich veel vuil aan de aandrijving. Dan is het verstandig om regelmatig de ketting en de tandwielen goed te reinigen. Een visuele check is het beste. Het aangekoekte vuil kan voor extra slijtage zorgen en dat wil je voorkomen. Putoline Chain and Engine Degreaser is speciaal ontwikkeld om deze vervuilingen effectief te verwijderen. De snel werkende formule verwijdert snel straatvuil, zand en overtollige olie en vet. Bovendien is het niet schadelijk voor de O, X of Z-ring afdichting. Moet ik na of voor een motorfietsrit smeren? Je kunt het best direct na een rit smeren. De ketting en tandwielen zijn dan nog warm. Hierdoor wordt de kettingspray of wax vloeibaarder en dringt het beter tussen de schakels in. Dat waren de meest gestelde vragen over ketting- en tandwielonderhoud. Welke belangrijke onderdelen hebben we volgens jou gemist? En heb je nog vragen over kettingonderhoud of kettingsprays? Laat het dan weten in de comments. En vergeet niet deze Tech Talk te liken en je te abonneren op dit kanaal. Bedankt voor het kijken en tot de volgende Tech Talk.